Mijn één blik slaat in het op hol. Mijn één blik is de worst dit van Mijn één klap is een michelbeer. Mijn één bomst wat het flintig del. En is het leven samen voort. Deze kaart die komt van een pad uit Italië, uit de stad Udine. Want daar wie Orone Sneun Lied Internationaal. Lied Internationaal dat is het festival voor muziek maken in een minderheidstaal. Nou, daarover meer. Ik zal hem eerst vertellen wat we al in het programma hebben. Ze vonden het net spannend, maar wie wil onzeker hoe ze wel opkoertje in die oren. Janna Eijer van Jobbegeer woont haar eigen verbustering Lied Internationaal in Noord-Italië. In het nijste stik van een meeuw sjoggen 9 jongeren longerend uit naar het leven dat vergeluid, met gedichten als enigste gids. En Pieter Pander is een van de beste figuratieve schilders van Friesland. Hij maakt het gemiddeld 1 schilderij in de week en dat maakt ik wel, want zijn werk je de hele verhaal toe. We beginnen voort maar in Italië. Het is sneun en het Teatro Nuovo Giovanni Siljon helemaal vol zitten. 1384 mensen binnen er dan, hebben ze me verteld. Maar Safir is het nog net. You're from Russia? Yeah. What part of Russia? Удмуртия, Ижевск. Ze zijn al je lietsvest. Krijgt ze als deze beer hier op het gasveld. En grote kans dat ze opgroeiden op het platteland. Of zoals deze Regia Ladina ergens in een bergdorp in de Alpen. Muzikaal. Naar de stad verhuizen, maar nog altijd grutsk op wetse waai komen. Haar roots. En dat dragen ze uit in de muziek die ze maatje. Een mix van traditionele volksmuziek en moderne pop. Maar wel in de taal van thuis. Dit hier is Lied Internationaal Delstrutsen in Noord-Italië, in Udine. Een stad die zowat zo groot als Ljouwert is en van de Lietse minderheid Friuli praat. En Janna Eijer van Jobbegeer is hier om voor Friesland mee te doen onder dit Europese Songfestival. Dat voor taalminderheden. Dus Kroost, die eigen muziek dus. Was dat bewust in het Fries? Nou, ik ben mij bedankt toen hij zei van jou die is op verlierd. Dus toen begon ik in het Fries te schreeuwen. En dat gaat eigenlijk veel makkelijker. Want ik wil eerst in het Engels, maar ja, sta goed, maar ik niet in Engels. En Nederlands had ik me helemaal niet zo vol mij. Ik denk van ja, Fries lijkt wel het dichtst bij. En dan gaat het makkelijkste. Dus daarom. Ik denk dat het niks uit te maken of tenminste dat het goede muziek is en het is een goede tekst. Dan, Nee, ze vinden vast een boer als ik in het Fries zong, maar voor de rest maakt het niks uit. Nou, net volgens mij, als ze die heren, dan valt het wel wat uit. Ja, ik weet het net. Zenuwachtig is ze net, maar wel een beetje onzeker. Eerst zit ze tussen een internationaal deelnemersveld waarvan gewoon artiesten al mooi een professionele carrière aan de gang binnen. Just the left hand. Een eigen radiostation is hoe het de hele dag met het festival druk. Ecco, de musica passuta di Carli Pupo, ti saresti che lui ha capito tutte le teste di queste canzoni. Het theater is helemaal uitverkocht. Volle bak. 1384 mensen kunnen erin. Uit alle hoeken en gaten van Europa binnen ze komen. Jong binnen ze. Willen ervoor. Hebben ambities. De meesten tenminste. The guys are here for a very good time, my band. But I'm like, no, into bed, up. So I've been very much bossing them around and making sure that they do, what they're told. Dat is die internationaal wel deel natuurlijk als de eerste was. Ja, dat is weer. Maar oké, is maar even een wachtje. Maar heeft Jostrioen al een paar zongen in de soundcheck. Hoe zet hij zelf daartussen? Ik heb echt geen flauw idee. Het is al je zaal was. Wie zijn band aan het optreden. Die is echt van, dat is echt een Russische band. Echt een Russische muziek. En dan Ivis Kat is echt Iers. Het is echt heel verschillend. Dus je kan net maken of een liedje eigenlijk. Ik denk dat de jury echt een heel moeilijke keuze moet maken doen. Want ik weet het niet.
Hallo, hallo. En die jury die krijgt het nog vrek te dreig ik. Want de ene naar de oren krijgt het van elkaar het publiek in het eindveld te zetten. Een prachtig gezicht ik. Al die jonge mensen die muziek maken in de taal die het heel dichtbij loopt. Ik Janna krijgt in de gaten dat dit wat oors is als een talentenjacht op Vreetjoen in Jobbekeer. Que me desboco y tembla hasta el suave. Comer en tu pueblo, de la autopista. Condeneme a vivir, condenado, condenado a perderte de vista. Una filla non poden kommer jag sluta Op een dij verliest wat hield op een dij. Stapt ze verkeerde bus in en stier samen ergens oors. Janna Eyre. Amazing. Volgens mij een heel lang applaus, hè, Jan? Ja, toch? Ik een heel lang applaus, ja. Ik weet niet wat het is. Volgens mij is Tommy Heidkamp constant te klappen. Oh, wacht je nou, hè? Ja. Ach, vind je het zo spannend? Ik dat toch? Janna Eyre is the winner of the Lied International 2009. Compliment. Bom, e volevo ringraziare un po' di persone, perché queste bellissime serate, voi altri che siete rimasti. Op een dij is Samma zwanger. Op een dij verliest wat hield. Op een dij. Een langere documentaire over Janna's reis naar Lied Internationaal en wat de oordeelnemers dienen, wordt op sneeuwen zo'n januaris uitstuurd. En dan nou theater toch jonge mensen. Als dat goed dien wordt, dan zit er altijd een speciale lading in. En de jeugdtheaterschool van Ljouwert, die heeft er een naam in. Die kennen dat. Op dit stuit binnen ze dwaande mooie nieuwe theatervoorstelling op basis van gedichten. En dan zon je zeggen van, ja, een gedicht leert hem helemaal net voor drama. Maar zij bewijzen oors. Vanochtend na het ontbijt ontdekte ik door mijn verstrooidheid dat een dekseltje van een middelgroot potje marmiet, het 4-ounce netformaat, precies past op een klein potje Heinz sandwichpret.
Normaal denk je van ja, gedichten, daar moet ik niet zo heel veel van hebben misschien. Of dat je hoorde dat de voorstelling alleen over gedichten ging. Nou, toen dacht ik, ik ben heel benieuwd hoe dat gaat worden. Toon Tellegen. Bert Schierbeek. Budding. Kees Budding. J.C. Schagen. J.C. van Schagen. K. Schippers. Remco Kampert. Berber van de Geest, de binnen van die dingen. De binnen van die dingen. Net te vangen in die hand. 4 op een afstand. En er zijn van die dingen niet te vangen in je hand. Op verre afstand bewegen ze. En bij elke stap wat dichterbij verdwijnen ze. Er zijn van die dingen, die kun je niet pakken. Die zijn klaarblijkelijk niet concreet. Die kun je niet in beide handen pakken. Dat mag je eigenlijk heel letterlijk nemen. Er zijn van die dingen, die kun je niet pakken. Die kun je niet vangen, die zijn altijd net er niet. Dat kun je ook niet in woorden omschrijven. Regisseur Trudy Luther kwam met dit dappere plan om een voorstelling te maken die te volslaan besteedt uit gedichten. Daar moet je meer van in de hoes hebben als orde houden in een klas. Ik heb natuurlijk teksten uitgekozen of gedichten die een verhaal vertellen, of die je zou kunnen zeggen, die altijd in de ik-vorm zijn, die niet beschrijvend zijn. Dus het is altijd een ik die spreekt. Daar heb ik natuurlijk wel op uitgekozen. En vervolgens is het gewoon heel erg, gewoon maar spelen ermee. Vannacht in mijn slaap, er sloeg een deur dicht. Ik ben opgestaan en heb overal gezocht. Ik heb het niet kunnen vinden. Als ik doodga, hoop ik dat je erbij bent. Ik ben een blauwbilgorgel. Mijn vader was een porgel. Soms, 1 enkele keer met heel veel moeite en voornamelijk toevallig, lukt het iemand om met beide armen zijn verdriet te omvatten. Hoe kan het eigenlijk dat je maar gedichten spelen kennen? Ja, dat is heel raar. Dat is ik heel gek. Dat vind ik zelf nog steeds heel gek, want het is net een normale tekst. Je zult het nooit broeken in een... Nou ja, als je normaal met je praat of het ergens zo gaat, praat je nooit in een gedicht natuurlijk. Simon, wil je, Simon, wil je, Simon, wil je een, Simon, wil je een stuk, wil je een stuk, Simon, wil je een stuk, Simon, wil je een stuk, kaas uit het vuistje. Simon! Poëzij is geen dramataal, toch? Nou, dat valt wel daar. Want ik zit nu op het HBO, dus in theater, hier in Jouwert. En daar werk je week met Shakespeare en zo. En als daar naar je dat is eigenlijk geen gewone taal. De moeilijkheid was niet hoe kom je tot spelen, maar hoe maak je er een verhaal mee? En hoe dat zij zich ook verbinden met die teksten. De dingen die je niet op school leert, die zitten natuurlijk in de gedichten. Daarom heb ik die gedichten gekozen op die grondslag. Hey Wessel, waar is het jou? Nouria, heb jij een speldje of een clipje bij je? Ik moet eerst nat maken, dus. Ik weet wat jou Ja, dat is een meid. Zij gaan nat maken. Oh ja, shoot, je moet gewoon even je hoofd in dat urinoir steken en dan heb je je huid. Elke bloem heeft een speciale geur. In Van jonge mensen, de dingen die nog komen, stapt een squalklas uit de banken om aan de hand van gedichten het leven rescoord te onderzoeken. Ik zit mij voor het vensterglas onnoemelijk te vervelen. En je wou zeker dat je 2 hondjes was. Dan kon je samen spelen. Eigenlijk moet ons hele leven nog komen. Dus we zijn in de voorstelling aan het onderzoeken van wat is het leven en wat houdt dat in. En dat houdt dus liefde in, maar ook dood en haat en angst en eigenlijk alle facetten van het leven. En die moeten bij ons allemaal nog komen, want we zijn natuurlijk allemaal hartstikke jong. Luister dan. Luister. Eindeloos herhalen ze hun onherroepelijkheid.
Er is een scène, daar gaat het heel erg over de dood. En ik denk dat wel een heel spannende scène is, want dat hoort iedereen wel dwaande. Ik vind het heel mooi, want het is dood en liefde door elkaar heen. Zeg maar, aan de ene kant is het heel tragisch, maar aan de andere kant is het ook gewoon heel lief. Als ik nu doodga, zal de grote zee mij nemen. Als ik nu doodga, zal de grote wind mij nemen. Als ik nu doodga, zal de grote aarde mij nemen. Ik denk zelf wel eens na over wat zal het zijn als je dood bent. Of wat als je echt verliefd wordt. Of, ja, en daar heb je nu meer onderzoek naar gedaan. Als rol, maar ook als jezelf. Ze komen nu met verhalen thuis van gedichten die ze op De Wereld Draait Door hebben gehoord. Dus daar hebben ze het oor voor gekregen. En ik ook. Later kwamen ze nog even terug met een vergrootglas. Het was echt het einde van de weg. Pieter Pander is een schilder west, hij is nooit net zo hele volle van jest. Maar nu exposeert hij werk bij Galerie Sofier. Evert van den Berg die wil wel eens wat meer van hem weten en die zocht hem op in zijn atelier in Friendshire. Maar Pieter die nodigde hem op zijn beurt weer uit om mee te gaan naar Valkenburg bij Den Haag naar een zwembad. Schilderijen per jaar. Hier in de week ongeveer, denk ik, ja. Jongen. Zal ik het meer, dus dan, nou ja, reken het maar uit. Portretschilderen doe ik soort in opdracht en dat is ongeveer 1/4, denk ik, de opdrachten. Dus het is 1/4 opdracht en de rest is vrij werk. In het begin is het een heel technisch gebeuren natuurlijk. Je moest, het gaat over toonwaarde, licht donker, het gaat over vorm, over verhouding, over compositie, wijst je het in het vlak. Dat kan iedereen in principe leren. De beginselen, als het technisch sterker wordt, als dat al je dorst, goed van kleur, goed van compositie en de gelijkenis goed bijvoorbeeld in een portret, dan kan het nog wel een heel saai schilderij werden. Dus ik denk, ja, hoe meer een schilderij, hoe een tekst neder gaat, hoe minder het schilderij zelf te vertellen had. Ik denk dat een goed schilderij vragen oproepen moet. Dat het een soort een geheim in zich gaat. En als die alleen maar om die wetten hoort, dan is het wel, dan klopt het al je wel. Maar dat kan je ook misschien vergelijken met muziek. Als de piano speelt en speelt precies de noten, dan hoeft het nog geen muziek te werden. Klopt het wel, het is al precies, het ritme is goed en het is al goed. Maar voor het muziek wordt, moet er iets meer gebeuren. Dan moet er een soort, ja, en dan wordt het kunst, denk ik. En dat is moeilijk uit te lezen. Hier is vroeger zo'n famkes bij de Tina. En dat is een van die geschilderde portretjes, of famkes van hier of 16. En er weer niks meer mee. Maar die sproeten, maar mooi hier streekjes, blond. Dat weer perfecte portretjes, goed van kleur, goed van toon. Maar net interessant. Boppen best waar met een hinder, hè? Ja. Maar wist je? Ja. Een lied hinder. Een dravend hinder, ja. Er zit wat beweging in het schilderij. Een vol. Ja, een voltje. Is die een proppen? Ja, ik zit een hele soort, ja. Als het goed gaat, dan ben ik, dan denk ik, jongens, zit ik hier om te horen nou wel eens. Maar dan ben ik tegen dat het net wel. Maar ik denk zo gemiddeld dat ik 4 woorden thuis moet schilderen mee. Alleen nog moet schilderen. Ja. Nou ja, listjes, dat maak ik dan soms nog wel zelf. En boeten doortekenen en dat soort dingen, dat reken ik eraan bij. Ik ben ja, op het atelier ben ik 4 woorden thuis aan het werk.
Wat is een compliment dat hij rekt? Ja. Zo had ze het meest meer te googlen, maar... Gebeurt dat? Ja, dat had ik wel van, ja. Hast een protte tentoonstelling? Ja, ik exposeer regelmatig bij Galerie Mokum. Ik doe deze week met de Pannes deze week in de Rij. En dat doe ik mee met 2 recente schilderijen. En dat is natuurlijk heel goed, want er komen straks gemiddeld 44 toeren mee. Dus dat je daar hing, dat is net niks. Terwijl had ik een hele grote wandschildering maken in een privé zwembad in Valkenburg bij Den Haag. En dat was een heel project. Een heel groot ding, iets van 13 meter breed en 12 meter hoog. Je spot wel even schijn, hè? Dat zou natuurlijk heel aardig zijn. Is het 4? Ja. Valkenburg, ja, dat is een oorlog reden van de Fransie, denk ik. Wat een groot werk, Pieter. Gigantisch, hè? Ja, dit is wel de grootste schildering die ik maken had, denk ik. Om een insteek in ieder geval. Het is iets van 13 meter lang en 12 meter hoog of zo zwaar. En die bestaat uit 4 steken. Dit kon ik dus net plaatsen. Dus had ik een lood gehuurd en daar is het hele spul niet ook in elkaar deel zetten. En daar ga ik het schilderen. De diepte dat is alleen nog maar, zoals dat neemt, het atmosferisch perspectief. Dus hoe dichter de vis bij, hoe helderder en hoe sterker die van contrast is. En kijk je dit goed zien, dit is heel donker ten opzichte van die achtergrond. En die dolfijn die hierachter zwemt, die is verder voort, dus die wordt weer achter. Er zit meer water tussen. Ik ga een soort plafond maken van de onderkant van het water. En daar, die visken, omdat ze dan naar boven dat tilden, krijgt hij een mooie lichtval erop. En daar zie je dat gemarmerde lijn, en dat is dan de, het jacht. En kan het beskeren gebeuren? Toch het zwemmen? Nee, het is schilderen met acrylverf. Dat is een soort plastic. Dus ik krijg er hele drukspuiten bij wijze van spreken wel opzetten. Daar kan niks mee gebeuren. Dit was de kaartroute vanuit Italië. Na een week dan hebben we Explore the North. Dat is een festival gewoon bij ons thuis in Friesland en dat gaat over het noordelijk gevoel. We hebben theatergroep Gloed Nij en de leesclub is weer actief. Bedankt voor het zien en tot na een week.